goed, we gaan via de politiek, zei ik straks al. En nu gaan we aan tafel zitten Jeffrey Graasman van de PVV van de Grasman. Goedemorgen, Jeffrey. Goedemorgen. Wij tutoreren me dan, we kennen me dan wat langer. Ja, wis. Nog een paar weken. En dan kan wel los, hè? Zij is het. Ja. Zeg, dit wie de eerste periode in de Rie van de Grasman. Hoe zorgt erop waarom? Hoe zorg ik erop waarom? Het is voorbij Vleen. Dat kan ik wel zeggen. Voor jou Rie, maar het vlijt voorbij. Het is op mij onbelangrijk het constructief west. Ik had de hultie het bezocht om punten in te brengen. Helaas kom je dan wel heel vaak het in het punt aan dat je maar in je zet had. En dus eigenlijk qua stemmingen net heel vier komen. Dus dan moet je het achter de schermen, moet je wat beziekje om compromis te sluiten of wat ding binnen te helpen. Maar dat is toch wel tegen zwier. Tegen zwierwest. Ja. Ik zit toch meestal wel 180 graden oors in de wedstrijd dan de andere partijen. Dus dat is wel zwierwest. Bij alle punten? De wichtige punten, absoluut. Ja? Ja, de gewoon punten wat in de Rie speelt, dat is tegenwichtig. Maar ik probeer die toch altijd wel een beetje naar de kern te zien. Van wat laat je nou onder? Waar toch al dit soort dingen barren en waar toch al dit soort dingen bespreken matten. En als ik dan meer op die kern probeer te focussen, dan ben ik toch altijd wel alleenig. En dat is wel schande. Ja, maar viel het hier wel jet in de gemeente Rie? Ja, weinig. Ja. Ik beziek het altijd wel, hè, wat ik zei. Om gewoon peteren te houden en om te gaan. En gewoon constructief die discussie om te gaan. Dan meestal slag het dat net. Dan ben ik toch te weinig, hè, maar in je zit. Dat is toch te min dan. Ja. Dus viel je net echt jet dan? Nee. Dus dat is toch een heel trieste constatering? Ja, dat is absoluut triest, ja. En dat is iets wat bij verkiezings de uitgelezen kans is om daar weer wat om te verhoren. Ja, wat meestal zeggen van wie willen datzelfde geloerd wat een Rugse partij als de PVV van Sint-Wurgert, dat meer jet wordt, ik in zijn oerriet, dan moet er bij de verkiezings wat ondien worden. Tijdens die fjouwer hier kan dat net volle meer ondien worden. En dat had ik vernam. Maar binnen een moment was toch van, waar ben ik in vredesnaam ombegonnen? Nee, dat net. Nee. Want van tevoren weet je om beginnen, weet je instappen. Ik heb al ervaring in de provincie vanzelfs en ik op Eftergroen in de gemeente hier ik ervaring. Dus je weet weet je om beginnen en je docht ik ergens vaar. Want je had de kaart of je docht niks, je gaat thuis zitten en je wil erger je om bepaalde zaken wat er speelt in de mierskip enzovoort. Of je docht het wel en je beziek je tenminste wat. En die kaart die ga ik maken en die zou ik altijd meidje bloeien. Ja, maar de hoogst nog wel op een twarre. Absoluut, ja, en tred ik wel. Ja, nee, serieus? De vorige keer het stript me er altijd. Ja, de vorige keer krijg je in of zo? Hoe wie het vorige keer? Nee, vorige keer hier we roem in en hier we haast 2. Ja, zo'n procent, 890 stemmen. Ja. En Forum hier 600. Dus je bent nog wat populairder toen. Ja. Dan. Nou neem ik Forum. Ja. Die doe ik wel mee. Ja. Albert, Albert, nee? Zijn achternaam bekend kwijt. Albert van Dijk? Nee, die is er net mee bij. Nee, die is Jelwij deze periode. Is hij uit de FVD stapt en is voor zichzelf begonnen. Dus nog begint het FVD Wolwer namens de FVD zelf. Maar denk je dat je daar les van had? Je zit in dezelfde want de vissen denk ik maar wat als oppervlakkige buitenstaander. Ja, nou ja, op heel gewoon onderwerpen zal dat wellicht wel het geval zijn. Zoals je zorgt een immigratie hebt. Maar ik denk dat er wel onderwerpen binnen altijd economisch onbelangrijk, altijd sociaal onbelangrijk, dat we toch wel krijgen een beetje oors in de wedstrijd zinnen. En dat misschien het verschil met je kennen. Maar ik zorg het Forum net als een concurrent. Ik zorg het meer als een medestander. En zag ik het in de Rie, toen de Albert nog bij het Forum zie het, had ik het altijd zo bezoen. En zo zorg ik het provinciaal, hou ik het zo bezoen, toen ze nog bij de FVD zitten. Wie strip je naar hetzelfde doel? En ja, zo probeer ik dat nooit te bezinnen. Nou, welk doel is dat dan? Op die wichtige onderwerpen. Dus immigratie naar beneden brengen. Ervoor zorg je dat er gebouwd wordt voor uw eigen mensen. En net voor mensen die je massaal hinderkomen willen vanwege de rest en de rondte. Zulke soort punten. En ik denk dat ze daar wel hetzelfde in de wedstrijd staan. Maar dat wie toch misschien op bepaalde vlakken wel krijgt wat verder gaan. Dat we zeggen van we moeten echt naar die kern zijn. Dus bijvoorbeeld gaat hoe bouwen voor eigen mensen. Dat je echt gewoon zien moet van waar gaat er dan in die wenningen. Zodat je terughouden van water überhaupt gebouwd wordt. Misschien je daar krijgt wel wat verder in als het Forum. Maar dat net wij dat we hun dan vervolgens als concurrentie zijn zoen. Nee. Dat is net het geval. Maar
immigratie, asiel, dat is voor hem een punt. Dat is al een punt. Maar speelt dat nou eigenlijk wel in naar Kasper? Ja, tierenbord, ja. Ja, had we eigenlijk zeggen naar de opvang van de Oekraïners, wat we de oranje jaren steeds vaker zien hebben naar Kasper, dat er een heel soort kritiek vanuit de Minskip opkomt. Biname vanwege de manier waarop die opvang gerealiseerd is. Dus gebrek aan inspraak. En dat er eigenlijk gewoon cent is door het college van nou, we gaan dit doen en je moet het maar slikken. Ja, daar hebben we een heel soort peteren met mensen moeten gaan. En ik in de gemeente hier dat mensen kwam te inspreken. Dat ze daar absoluut net tevreden mee zijn. Dat speelt er steeds meer. En dat is Oekraïners. Je hebt ook statushouders. Statushouders die het hoe ze innemen. Wat eigenlijk voor starters die dat gewoon zorgen van. Dit gebeurt er. Dat hoe ze daar hier wellicht in zitten kent, denken ze dan. En dat net bad. En ja, dat zijn wel kwalijke zaken. En dat neemt net wij. Dat het misschien in oordeel van Nederland slimmer is als in Kaspelen. Maar juist om die reden, maar we ervoor zorgen dat we er nou binnen. Dat we ervoor zorgen dat het net zo slim wordt als dat het ergens oors nou al is. En we kennen gewoon de voorbeelden zien. Dus laten we dat maar eens aan voorkomen, denk ik dan. Ja. Maar goed, als de mensen in binnen en ze staat schrikken, dan zit het toch aan wij maar. En het is nou een spreidingswet die de gemeente is verplicht om mensen te huisvesten. Daar kerst net verloren van. Ja. Die spreidingswet is net helemaal het geval. Hè? Dat je daar dan verplicht om binnen. Er zit nog wat haken en negen aan. Maar daarom zeggen we altijd... maar die haken en negen, ja, maar is dat nou een wet onnam? Ja. Dat die spreidingswet er is. En dan gaat in dat alle gemeentes naar RATO mensen opvangen moeten. Ja. Dus daar kom je met dan. Ik als zo dat geval wezen, dan is Kaspelen al 4 uur die opjeft te hinnen. Hou je dat al 4 behellen. Provinciaal schoen ik, Friesland schoen. Die ben er ook al 4 uur hinnen. Dus waarom zou je dan nog meer doen willen? Dat is weer voorop rennen willen. Bij wat voor reden dan, denk ik dan. Dus die spreidingswet, wat dat onbelangrijk is, net meer onder water. Want dit voldoen we al 4 uur. Maar daarom zeggen we ik van, ja, meestal dit je dan binnen... Daar moet je dus verzwargen, want die ben je al, die kan je net zomaar voortsturen. Daarom zeggen we, we moeten in het eerste plak gewoon continu zijn naar de kern. En dat is dat de boetengrenzen van Nederland dicht moeten. En dan kunnen we als Kaspelen kunnen we direct een heel soort in doen. Want, dat geldt wat u zo belangrijk is op een heel soort onderwerpen. We moeten gewoon richting de Riekta, maar we lobbyen te keren met orengemeenten, wat mij onbelangrijk, dat dit ophouden moet. Dat we onder grenzen zitten, dat het net verder kan. En dat je die lobby van onderop, van uw gemeenten, steeds intensiever doet, dan moet ze daar op een gegeven moment wel wat mee doen. Maar nu is juist het tegenovergestelde het geval. Ze gaan, ik wil haast wel zeggen, slaafs, gaan ze mij vanuit de regeljang, vanuit het Riek. En ze zeggen van ja, kom maar, die vangen jou wel op, want we moeten solidair zijn. En dat is een heel mooi strippen. Maar laten we nou in het eerste plak solidair zijn naar ons eigen mensen. Die hebben we volgens mij al jarenlang hier de nijdeel van ervaren moeten. Okay. Gaan we nu naar het oost. Het hartstikke door inwoners. Hier maak ik een belangrijk stukje meer zeggenschap van inwoners. Dan lees ik even op. De punten: geen schijnparticipatie, maar echt inspraak. Mogelijkheid tot binnen de referenda. Dorpsbijeenkomsten voor belangrijke besluiten. En gemeente die ook komt tegen Haagse en Brusselse dwang. Ja. Nou, stevig. Maar wat maakt er dan oost dan hoe het nou gebeurt dan? In Kaspelen. Nou, in principe al die punten die ik opnam, dat is dus, ik neem ze omdat ze op dit stuit net onder water binnen. Maar schijnparticipatie? Ja. Is dat nou het geval? Ja, absoluut. Ja. En daar is een voorbeeld? Daar ga ik een voorbeeld van Joon, Oekraïners. Ja. Als er het stribben is, als er het plan is om Oekraïners op te vangen ergens op specifieke locatie, dan wordt dat cent naar de Boargesta. Dan wordt er een zogenaamde informatiejanne georganiseerd. En dan is het besluit is al naam. En dan wordt vervolgens het zijn van dit gaan we doen. En dat gaan ze via een gedoogbeschikking door het college van BMW doet dat. En dat betekent eigenlijk dat die zeggen van wie kan net wachten op een formele vergunningstraject. Dat wordt te lang. Want in die formele vergunningstrajects hoe dan wel participatie min of meer onder water komen. Maar ze zeggen daar hebben we geen tijd voor. Dus we moeten nou alvast het gedogen. Zeg maar, dus dat het informeel is. En dan is die participatie net onder water. En ik vind dat absoluut een schijnparticipatie dan. Een schijndemocratie. Want dan doe je krijgt alsof je de burgers verdient wurgje. Maar eigenlijk zeg je gewoon van nee, we sluiten jouw boeten. Want daar hebben we geen tijd voor. Dat is tegen kwalijk.
Dus referenda ben ik voor, hè? Ja. Maar dat had je in jouw hier nog net van gekregen, hè? Nee, maar daar ga ik altijd tegen voor stribben. En een goed voorbeeld daarvan is dat ik voorzitter wie van de werkgroep Riet van de Toekomst. Wie in de gemeente hier verskaten werkgroepjes. Daar ben ik voorzitter van. En met die werkgroep hebben we een oerdragsdocument formuleerd. Daar aan heren. Voor de Nijerieën. En daar is een van de adviezen daarin is het onderzoeken van referenda. Om dat in je beleid, in het beleidsproces te implementeren. Mooi. Pakken we even iets over. Onderwijs, focus op de basis, ziet je. Ja. Nou, prioriteit voor taal, rekenen, orde en respect. Geen gender- en diversiteits- en klimaatagendas op school. Nou, dat is, waarom dat? Daar ben je net voor. Daar ben we net voor. Nee. Halt maar, nee. Verkeer en tegen de ledenlijn zit je? Ja. Nou, waarom? Ik om eenzelfde reden wel wat ik eerder genoemd had. Bij de ledenlijn denken we dat op het moment dat die lijn realiseerd wordt, dat is ik er overigens toch het Rijk en toch de provincies dat zijn, dat er dan een heel soort huizen bijbouwd worden moeten. Dat is een soort van de wisseljild, om het zo maar te zeggen. Ik heb muziek in mijn kop ervan, doe ik. Ik dat ik, ja. Wisselen we toch? We praten even naar Nijs, praten even een tikje terug, dan kan ik even niet praten. Ja, we maken er even uit voor reclame en Nijs. En met 12 uur dan hebben we een heel soort dingen. Tekens, Hilte komen langs, de politiek doen we nog. En we praten even naar Nijs, nog even terug met Jeffrey. Van nou, even even naar de wc en tot na 11 uur. Ja. Vlak voor het Nijs zitten we in een ledenlijn volgens mij. Ja. Maar ik wil alleen maar waarom naar ISO's. Klimaat- en stikstofbeleid, dat is PVV ik nog uitsputsen voor. Inzetten op gas- en kernenergie, dat wil je hem. Nou, het heel Nederland ziet het bal van we moeten net de gas, maar wat tegenwoordig beton erin net meer uw eigen gasbroeken. Maar dat is in je mooi zien. Nou, we hadden net oer is eigen gas. Nee? Big Leaks in de Noordzee hebben we het wel oer is eigen gas. Daar ben we wel palva dat we het uit de Noordzee helden. Maar we hebben het ook oer gas uit het boeteland. En dan had ik het oer Scandinavië, ik had het oer Canada, Big Leaks. Ik heb het oer oordeel, ik in Europa, waar nog gas is. Daar hebben we het prima bij helden. Maar in de tussentijd, zolang dat je dat nog doggen, moet je zien naar kernenergie. En daar is een prachtig voorbeeld is de SMR, Small Modular Reactor. Daar hebben we provinciaal in de provincie Friesland hebben we er ook een heel soort toe doen dat we daar wel Paul Va binnen en een heel soort partijen en ik steeds meer om daar een proefopstelling van te doen. En wie zeggen van Kaspelen, dat doen we ik doen, maar gewoon een Lietse kerncentrale, is een hele Lietse wat. En dan ben je voor het kleren. Dus daar moeten we naar stripje. Omdat de douane Rolls-Royce die produceert die dingen onder oren. En in de tussentijd, in de onderzoeksfase daarvan en de productiefase, dan kunnen we nog terug in mijn gas. Ja. Nou ben ik voor ons in de clubs, vanmorgen weer hetzelfde in Nijs. Die zeggen van, sluit nou die gas in Grace net helemaal uit. Dat is dan net mijn broekenkist. Want stel je voor dat er een moment komt dat we op jezelf onwijzen binnen. En praat iedereen, dan houden we nog wat. Ja. Hoe zie je hem daarin? Nou, we vinden in elk geval dat het proces hoe dat zou ran is, dat is echt schrikbarend. Dat is echt verschrikkelijk. Dat de mensen die zo lang wachten moeten op vergoeding, et cetera. Wie zeg ik altijd van het begin af aan dat ze begang binnen met boren daar in Grains. Dat de mensen die het skeer onder de phone hebben en dat wie echt feitelijk wie dat gewoon vaststelt, dat die dubbelend was vergoeden wien, gewoon voortendrekst, dan wie er nooit een gezin weer west die er echt de problemen ondervonden hier. Of de ingang weer. Want ze konden een prachtig nijhoers, aardbevingsbestendig, konden ze de del zetten en nog een mooie auto vallen door. Om het samen even gekscherend te zeggen. Dan wie dat nooit onder water was. Dus dat is absoluut verkeerd gang. En om dat nou nog eens weer rug te loeken, dat is wel een zwiere taak inderdaad. Ja. Maar ja, ik vind wel, er zit een heel soort gas daar in de grond, daar hier gewoon oors mee omgaan moet. Ja. Het laatste, lagere lasten. Dat is al die populair natuurlijk. Hè? Jim zegt van verlaging van OZB en andere gemeentelijke lasten. Ja. Geen nieuwe belastingen of heffingen en bezuinigen op prestigeobjecten, projecten en ideologische subsidies. Ja. Ja, iedereen wil legere lasten. Maar de jest ik steeds van, er komt een ravijn hier rond voor de gemeentes. Het bestuurt dat er een hele hoop kosten komen. Het moet er ergens van betalen worden.
En OCB is iets eigen inkomsten van de gemeente. Ja, nou, wie zeggen Big Leagues... Dat klinkt heel populair, dat lijkt het zitten. Ja, maar het is ook feitelijk. Het is Big Leagues 2 weken geleden stond in de AD. Die maakt het zo dan specifieke artikelen over gemeenten. Er staan er een artikel over Achtkaspelen staan erin. En er staan in dat de Aran Fjouwerier de belastingopbrengst van Achtkaspelen met 20% stegen is. Ten opzichte van Fjouwerieverlien. En dan denk ik van de witte hult die het zijn dat we yield neder hebben. Wils wie eigenlijk ik nog een heel soort projecten door wat ik zijn hier van ik denk van ja dat hoeft helemaal net dat je sabot dat gaat over het dwarsmiet alle fiscale subsidies die daarom verstrekt worden wat net wettelijk verplicht is dan denk ik ja dat zou we eens krassen kennen dat zou het een van de eerste dingen wezen wat je van César kennen dat maar we net weer doen dan ken je de eigen huishoudboekje ken je rechts op de basis op water. Dat zal een heel soort geld besparen. En dan haal je ik nog eens die 20% extra opbrengsten. Dan zeg ik nee, dat hoeft dan net langer. Dat is dan net meer nodig. Dan moet je dat geld gewoon bij de bargen letten. Dan zorg je dat de belastingen omleeg gaan. En tegelijkertijd, ik bij het Riek aanklopje terug te zeggen van Riek, je moet u vergoeren voor de taken die je moet oplezen. Of dan doen we die taken net meer. Punt. Oké, helder. En die echte politiepost, die in vindt die je graag wil, waar we tijd van vertellen? Onder ik terug het Riek. Ja, dus politie, dat wordt vergoeden door het Riek. Politie die zorgt er voor dat er meer middelen binnen voor extra politieagenten op straat en Big Leagues. Dus dat is gewoon een Rieks ongelegenheid. Maar dat moeten we in Achtkaspelen maar weer daarvoor lobbyen. Krijg zoals bij een heel soort orenonderwerp. Dat we gewoon een voestmeidje moeten naar het Riek daar. Dat had veel te lang worden. Er wordt heel iets zijn dat we bij de FNP wie dat een statement van meer naar de regio. Maar dan vervolgens dan dwars je net die daadkracht en die wilskracht bij de bied te zetten. Omdat ik echt te bewerkstelligen. En dat wat de PVV wil. Wie moet er nou echt gewoon steen voor uw punten. En wie moet er zeggen, nou maar dat oors Riek. Te geren mijn orengemeenten hopelijk. En maar een voestmeidje en oors dan maar weer een paar taken maar wat minder doen, denk ik. Okay. Tot slot. Er bestaat een iemandsfractie. Die kans dat ze bloedt is natuurlijk onwijzig. De hoofd op meer. Zo kennen. Ja, ik hoop je op treien. Ja. Maar wat had je verleerd van de Aran en Fjouwerier? Wat zei van nou, dat had ik echt wat veroordeel wil, echt wat budgetten wil, echt ja, mij dwaan. Wat zit er dan de komende tijd veroordeel voor jezelf? In de campagne? Nou nee, ik voor jezelf in die houding, in die oorlis met die collega fractieleen of Riersleen. Ja. Dan zei ik ik ben iemand fractie, ik was het echt jet. Ja. Nee, ik denk net volle. Want ik had er ook B-signs gekregen dat ik me continu constructief opsteld had. Ja. En dat ik me continu gefocust had op het omgaan van dat peteer. En dat het hoe de kern van een problematiek, dat er net hoe sprutsen waard. En ja, ik denk dat het wel wichtig is, ik voor de burgers, het wichtigste om gewoon over de kern te praten. Dus ik zal dat waan bloeien. Wel op een constructieve manier, op een goede manier. En dan is het om de burger vervolgens om te zeggen van daar gaan we varen of daar gaan we net varen. Oké. Laatste, waarom ze op die stemmen? Ze moet op u stemmen, ze mij op u stemmen, op de PVV. Als ze willen dat de immigratie naar beneden moet. Als ze willen dat er gebouwd wordt voor uw eigen mensen, in plaats van mensen die je massaal naar binnen komen. Voor de rest in de ronde. En als ze willen dat er lessen omleeg gaan. En nog van heel soort orenpunten wat op achtkaspelen.pvv.nl zien werken. Mooi. Jeffrey Graasma, PVV Achtkaspelen, 10 dank voor die komst. Dank en een succes de komende weekend. Dank en we zullen zien wat het wordt. Ja, dank u wel.